Hoe is het met jou? Ja, hartstikke goed. Ik weet net weg auto parkeren, maar met die fiets op het dak. Je zit hier gewoon te wachten in die auto. Ja, ik zet me erin te watsen. Ik voel me nergens kwijt. Nee. Gewoon in de parkeergarage. Nou, dat waak ik net al aan. De fiets van het dak af, heel dak eraf. Maar waar is je fiets in het überhaupt die hierop zit? Ik had geen idee, die is net van mij. Ik ben helemaal stuk in dit ding. Nee hoor, wat is een heel mooie auto dan? Ja, prachtig mooi. Je mag ervan horen. Nooit in rookt. Bijna net. Oh, vreselijk dit. Mooi Opel record toch? Ik had werkelijk geen idee. Je had er meer doelen dan mij. Denk ik. Je zit hier in een auto, maar ik heb geen idee wat voor iemand is. Ja, een Opel, maar dat is ik alles wat ik van weet. Sorry. Oh, dankjewel. Wat een opvallende auto is het natuurlijk. Het is wel een heel opvallende auto, want ik kom iedere keer op een foto waar mensen zitten zwaaien. Ja hè? Het kan me niet in dit ding. Geweldig.